Een heel goede avond. Dit is Ter Zake. De Russische televisie toont beelden van Oekraïense soldaten in Mariupol. Ze zouden zich hebben overgegeven. Jan Baljouw is mijn studiogast. Ik heb het met hem ook over de NAVO. Want ook Finland wil toetreden en Zweden volgt wellicht snel. En de inwoners van Shanghai zitten nu al 2 weken in een superstrenge lockdown. Het beleid van China wat betreft COVID is altijd, in het Chinees zeggen ze ietsje dao, het mes dat vlijmscherp snijdt. Met de grove borstel, er is geen consensus, het is recht door zee. Over de gevolgen ervan praat ik met correspondente Eva Ramelo. Het is woensdag 13 april, hartelijk welkom. In Mariupol zouden meer dan 1000 Oekraïense militairen zich hebben overgegeven aan het Russische leger. Dat meldt de Russische televisie. Defensie in Oekraïne zegt dan weer dat het daarover geen enkele informatie heeft. Zeker is wel dat Mariupol al maar meer van zijn grondgebied aan de Russische militairen moet prijsgeven en dat de situatie onhoudbaar lijkt. Bram van de Putten. Russische soldaten lopen van huis tot huis. De meeste gebouwen zijn hier volledig vernield. De strijd om Mariupol is een echte stadsoorlog geworden. Al wekenlang is de havenstad in het zuiden van Oekraïne compleet omsingeld. Op dit moment houden Oekraïnse troepen nog stand in 3 wijken. Na een mislukte poging om door de Russische linies te breken in het noorden, zijn verschillende Oekraïnse militairen opgepakt door het Russisch leger. Volgens Rusland hebben deze militairen vrijwillig de wapens neergelegd. Het zijn beelden van de Russische staatstelevisie die voorlopig niet te verifiëren zijn. In de stad Mariupol, in de regio metallurgische combinaat имени Ильича, в результате успешных наступательных действий российских вооруженных сил и подразделений милиции Донецкой Народной Республики добровольно сложили оружие и сдались в плен 1026 украинских военнослужащих 36-й бригады морской пехоты. Een ander deel van de 36e marinebrigade zou volgens Oekraïnse bronnen aansluiting gevonden hebben bij het Azov-regiment in het zuiden van Mariupol. Daar ligt het laatste bolwerk van het Oekraïnse verzet, de Azov-staalfabriek. Russia Today, een propagandazender die verboden is in Europa, doet verslag uit de stad. These tanks never stay long. Off he goes to the Azov Steel Industrial Complex. He'll be back within 20 minutes. That's how quickly over there you can see in the distance another tank, which this tank is replacing. This one's withdrawing to rearm, resupply and take a short break. The action here doesn't end. A new phase will begin. A full-out assault on the vast Azov Steel and Ironworks complex. And there, the nationalists will have no more civilians to hide behind. Ja, goedenavond, Jan. Eerst en vooral met wat we nu zien, vooral ook die laatste beelden. Wat weten we nu precies over wat zich daar afspeelt in Mariupol? We weten niet zo heel veel. Hè. Er zijn heel weinig, bijna geen westerse journalisten. Er is 1 Franse cameraploeg die toegang had gekregen, maar ook embedded bij de Russische militairen. Dus we moeten afgaan op wat we zien van de Russische televisie, maar we moeten daar toch heel voorzichtig mee zijn, want die Russische televisie is het voornaamste propagandakanaal van het Kremlin. Oekraïne heeft ook niet bevestigd dat die Oekraïnse militairen zich hebben overgegeven. Wat niet wil zeggen dat het niet gebeurd is. Want die militairen zitten al sinds begin maart eigenlijk afgesloten van de rest van het Oekraïnse leger. En er waren ook uit andere bronnen toch wel berichten dat ze door hun munitie zaten bijvoorbeeld en dat ze eigenlijk niet meer konden verder vechten. Ja, we zagen net die beelden ook van journalisten in Mariupol. Maar militairen stonden ook toe. Hè. Je zei het net dat die Franse cameraploeg dan de militairen volgde. Dit is toch wel redelijk ongezien, denk ik, dat de Russen dit toestaan.
Ja, het is denk ik inderdaad een signaal dat de Russen voelen dat ze de stad bijna volledig onder controle hebben. Dat ze zich dus verzekerd voelen van die ultieme verovering van Mariupol. Aan de andere kant bleek ook wel uit dat verslag van die Franse cameraploeg dat er nog altijd heel zwaar gevochten werd en wordt waarschijnlijk. Want voortdurend ook tijdens de interviews waren inslagen van granaten te horen, geweerschoten en zo. Dus de strijd is daar zeker nog niet afgelopen. Mm-hmm. Toch zou je kunnen zeggen dat Russische militairen de stad wel beschouwen als quasi veroverd. Hoe lang zou dit nog kunnen duren? Hoe schat je dat in? Ja, we zeggen eigenlijk al een paar weken dat het niet lang meer zal duren. Maar dus de Oekraïnse militairen die daar zijn, houden het veel langer vol dan iedereen voor mogelijk had geacht. Nu lijkt het inderdaad het territorium dat ze nog hebben lijkt eigenlijk alleen maar die twee staalfabrieken, vermoedelijk alleen maar Azovstaal. Een enorm gebied, ik ben er ooit geweest. Een enorm labyrint, heel grote gebouwen. Dus je kunt je daar inderdaad gemakkelijk verstoppen als je dergelijke oorlog voert. Maar goed, ik denk niet dat het nog lang is vol te houden, deze vorm van strijd door de Oekraïners in Mariupol. Nee. Kan je dan zeggen, als Mariupol door het Russische leger wordt ingenomen, dat we dan echt toch wel op een belangrijk kantelmoment zitten vanuit Poetins standpunt? Ja, Mariupol is heel belangrijk om die landbrug naar de Krim te verzekeren, hè, tussen Donbassgebied, Rusland en de Krim. Zolang Mariupol niet in handen van de Russen was, was die verbinding eigenlijk niet zeker. Het gaat ook heel veel Russische militairen vrijmaken, want je hebt gezien, de gevechten daar zijn heel intens, vragen een enorme mankracht. Het is echt een stadsgevecht. Dus als Mariupol eenmaal dat het helemaal veroverd zou zijn door de Russen, kunnen die Russische militairen natuurlijk elders worden ingezet. En dat is natuurlijk ook wel een soort van trofee die de Russen dan zouden hebben. Want het zou eigenlijk de eerste grote stad zijn die ze echt veroveren. Mm-hmm. Laten we het ook nog even over president Poetin zelf hebben. We zagen hem gisteren hij reageerde op de situatie in Oekraïne en leek eigenlijk onverstoorbaar, zou je kunnen zeggen, de uitlatingen die hij daar deed, de verklaringen? Ja, hij verdedigde de invasie door en door. Hij zei dat het dringend nodig was. En hij gebruikte eigenlijk een soort vreemde logica. Door het feit dat Oekraïne zich zo hard verdedigt, zegt hij, was het des te meer nodig om het nu te doen. Dus door het hoge, door het stevige verzet van Oekraïne moest Rusland binnenvallen. Een beetje een rare logica. Hij zei ook van de blitzkrieg van het Westen tegen Rusland, hij had het dan vooral over de sancties, die is ook niet gelukt. De economie, de roebel bijvoorbeeld, staat terug op het niveau van voor de invasie. En hij zei ook dat de Russen bereid zijn om heel veel opofferingen te doen als ze voelen dat hun vaderland wordt aangevallen. En dat, hij zei ook dat het Westen dat voortdurend onderschat, dat de Russische bevolking daartoe in staat was. Dus het was helemaal geen signaal dat hij zou proberen om snel een einde te maken aan die aanval. Alhoewel ik denk dat hij ook wel beseft dat uiteindelijk Rusland een zware nederlaag heeft geleden in de slag rond Kiev. Ja, opvallend is ook elke keer bij Poetin, ook andere bronnen vanuit Rusland, dat er wordt verwezen naar die middenklasse die zal aangetast worden, die ze echt zullen raken omwille van die levensduurte die stijgt. Ook dat is iets dat voor hem cruciaal lijkt. Ja, ik denk dat Poetin een beetje mikt op de iets langere termijn nu en hoopt dat door wat er gebeurd is de afgelopen maanden, dat de dalende koopkracht bijvoorbeeld in de westerse landen heel veel kiezers zal aanzetten om proteststemmen uit te brengen. Mensen klagen over die dalende koopkracht door onder meer de hoge gasprijzen. En dat hebben we trouwens al gezien in Frankrijk, waar de dalende koopkracht het thema was van die verkiezingen, van die presidentsverkiezingen, en niet de oorlog die eigenlijk die dalende koopkracht veroorzaakt. En natuurlijk, mocht bijvoorbeeld Marine Le Pen in Frankrijk winnen binnen anderhalve week, dan krijgt natuurlijk Poetin er een soort bondgenoot bij. Frankrijk is het trekkende land op dit moment binnen de Europese Unie. Als Frankrijk zich veel losser gaat opstellen tegenover die Unie, dan zit de Europese Unie plots in heel grote problemen. En dan is dat eigenlijk een soort van overwinning voor Poetin. Dus voor hem is de strijd zeker nog niet gestreden.
Oké. We praten zo meteen verder, Jan. De oorlog in Oekraïne en de dreigende taal van president Poetin aan West-Europa hebben namelijk gevolgen voor de NAVO. Finland, dat altijd een neutrale rol speelde, wil nu zo snel mogelijk toetreden. En ook Zweden denkt concreet na over het NAVO-lidmaatschap. Beide premiers ontmoeten elkaar vandaag in Stockholm. Stijn Valk. Twee sociaal-democratische vrouwelijke premiers, zij aan zij met een duidelijke boodschap voor Poetin. Zweden en Finland, beiden al decennia lang officieel neutraal, zitten op het pad richting NAVO-lidmaatschap. Finland zet de eerste stap. I won't give any kind of timetable when we will make our decisions, but I think it will happen quite fast. Within weeks, not within months, we will have the discussion and we have also had this process for a while now. And I think all the parties, all the parliamentary groups, government and also the president will have the possibility to make the decisions within upcoming weeks. Finland just made their redogörelse and we are now having the discussions with the parties in the Swedish parliament. We also have a dialogue within my party. I wanted to have this take this serious situation very seriously and then we make a decision. Lid zijn van internationale militaire bondgenootschappen lag altijd zeer moeilijk voor Finnen en Zweden, die verder onderling wel heel nauw samenwerken. Vlak na de aanval op Oekraïne voerden ze samen oefenmanoeuvres uit boven de Baltische Zee. Det var genomfört idag den gemensamma övningen med finska försvarsmakten. Vi har genomfört gemensam sjömålstrid med enheter ur båda ländernas flygvapen och båda ländernas marin. Det här är en del i det pågående försvarssamarbetet mellan Sverige och Finland. Övningen utvecklar vår gemensamma förmåga att hantera en eventuell kris eller ett väpnat angrepp. Samarbetet med Finland är ett mycket gott samarbete och vi utvecklar vår gemensamma förmåga. Zweden en Finland namen als preferentiële partners ook nog maar pas deel aan grote NAVO-oefeningen in het noorden. Maar het lot van Oekraïne maakt wel één ding heel duidelijk. Er is wel degelijk een verschil tussen bevriend zijn met de NAVO en er effectief lid van zijn. Nu de publieke opinie in beide Scandinavische landen pijlsnel is gekanteld in het voordeel van NAVO-lidmaatschap, lijken er ook maar weinig politieke obstakels meer. Als Finland bij de NAVO komt, verdubbelt de rechtstreekse contactlijn met de tegenstander. Het land deelt een 1300 kilometer lange grens met Rusland. Het Kremlin heeft al meermaals gedreigd met tegenmaatregelen als Zweden en Finland hun neutraliteit zouden verbreken. Well, Russia has already said that it will react somehow to possible membership of NATO of Finland. I'd say that most probably Russia would invest more on its military capabilities in this part of Europe, perhaps close to Finnish borders. And, well, we don't know, but I'd say that would be one reaction of Russia. Ja, Jan, we hoorden net dat zou een reactie kunnen zijn, maar wat voor gevolgen kan die uitbreiding van de NAVO hebben? Ja, Poetin krijgt eigenlijk het tegenovergestelde van wat hij wou. Hij wou de uitbreiding van de NAVO tegenhouden, onder meer door die inval in Oekraïne. Nu, je hoorde het al, de grens tussen de NAVO en Rusland zou verdubbelen als Finland lid zou worden van de NAVO. Nu, het is ook militair-strategisch belangrijk, zeker in dat gebied in het noorden. Denk maar aan de Baltische Zee, een belangrijke zee voor Rusland. Een van hun toegangen tot oceanen, bijvoorbeeld voor Sint-Petersburg, de haven in Sint-Petersburg. Ja, als Finland en Zweden lid zouden worden van de NAVO, zou dat eigenlijk een soort van NAVO-binnenzee worden. Alleen het enclave Kaliningrad ligt daar nog en ja, je zou dus kunnen inbeelden dat in geval van een ernstig conflict met Rusland de NAVO bijvoorbeeld heel eenvoudig die haven van Sint-Petersburg, een grote haven, zou kunnen blokkeren. Iets wat Rusland nu bijvoorbeeld doet in de Zwarte Zee met de haven van Odessa. Dus het is belangrijk. Het is ook voor Rusland belangrijk, want precies omdat Finland zo'n groot buurland is. Ja, maar met andere woorden, als dit gebeurt, je zei het al, maar toch, je gaat een extra laag leggen op het uitdagen van Poetin, zoals hij dat al heeft gepercipieerd de voorbije periode. Ja, dat is een beetje het dilemma waar de Finnen vooral voor staan. Ze hebben altijd tot nu toe geprobeerd om goede relaties te hebben met Moskou,
omdat ze niet gebonden zijn. Maar natuurlijk, als Finland kiest voor dat NAVO-lidmaatschap, ja, dan moeten ze die niet-gebondenheid verlaten. Mm-hmm. En dan natuurlijk zullen die goede relaties met Rusland ook veel moeilijker worden. Maar natuurlijk, de Finnen hebben ook gezien wat er gebeurd is met Oekraïne. De belofte van NAVO-lidmaatschap zelfs heeft de Russen niet kunnen tegenhouden. Mocht Finland lid worden van de NAVO, ja, dan verandert de situatie van Finland ook drastisch, omdat dan iedere actie van Rusland tegen Finland een aanval wordt op de hele NAVO. En dat is iets wat natuurlijk verwacht wordt, dat Rusland die confrontatie niet zal aangaan. Mm-hmm. De publieke opinie in Finland en Zweden is ook pijlsnel veranderd. De bezorgdheid is daar groot over wat er kan gebeuren. Terecht? Wel, er is natuurlijk het voorbeeld van Oekraïne. Hè. Men heeft ook de Krim gehad in 2014, wat ook al aanleiding gaf tot bezorgdheid. En je merkt nu dat inderdaad die bezorgdheid ook heel snel is doorgedrongen bij de bevolking. Hè. Dus tot eigenlijk voor de Russische invasie in Oekraïne was de meerderheid in Finland en Zweden gekant tegen NAVO-lidmaatschap. Dat is helemaal gekanteld. In Finland is het nu een tweederde meerderheid die eigenlijk voor dat NAVO-lidmaatschap is. En dus ja, je ziet ook dat de politiek begint te reageren, dat Finland heel snel wil gaan, Zweden iets trager, omdat daar de publieke opinie ook wel voor lidmaatschap is, maar nog niet zo ver als in Finland. Ja, we kijken nu naar wat het betekent voor Finland, Zweden en ook voor Poetin. Maar wat betekent het concreet voor de werking van de NAVO? Verandert daar veel? Er verandert niet zo heel veel, omdat Finland en Zweden al heel nauw samenwerken met de NAVO en met NAVO-militairen. Dus er is een soort van ervaring die er al is. NAVO-secretaris-generaal Stoltenberg, zelf uit het gebied in Noor, heeft ook trouwens gezegd dat de integratie van Zweden en Finland in de NAVO helemaal geen problemen zal zijn en dat dat ook heel snel kan gaan. Hij zei zelfs dat dat zou kunnen gebeurd zijn voor het einde van het jaar. Dat is trouwens ook een wens van Finland, omdat natuurlijk als Finland het NAVO-lidmaatschap aanvraagt, dan komt het in een soort van grijze zone terecht. Dan verlaat het de niet-gebondenheid, maar is het ook nog geen lid van de NAVO. Dus men wil eigenlijk die periode zo kort mogelijk houden. Oké, dankjewel, Jan. Dank je. En we ronden dit Oekraïne-hoofdstuk af met een reportage van daar door collega Tom van de Wegen. Hij was tot vandaag in de geteisterde stad Tsjerniv in het noorden van het land, waar de Russische troepen zich hebben teruggetrokken na 5 weken zware belegering. De balans is enorm. Zeker 700 burgers kwamen om. Volgens Oekraïne is Tsjerniv een van de vele bewijzen dat het Russische leger oorlogsmisdaden begaat in deze oorlog. Де ракет було? Там і було декілька. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, більш п'яти. Luitenant Ruslan is woordvoerder van de Oekraïense legereenheid die Tsjerniv verdedigt. Hij wil mij de littekens laten zien in de stad na 5 weken Russische belegering. Мої лозиці не вкладаються. Ну, це як я особисто був залучений до операції, коли я також не розумію цю стратегію. Вони знали, що там цивільне населення, вони знали, що там будуть біженці, вони не давали виходити їм з міста. Ребенок заикаться стал. Вот так вот. Вот это вся ужас. Потому что он тоже видит это, переживает этот ужас. Ну, честно, это плачевно. Om de 10 minuten vielen hier Russische bommen. En toch wilde niet iedereen de stad verlaten. Знаете, потому что я уже сказала, хватит с меня. Я не хочу свою жизнь снова менять полностью. То есть ты озабочен, чтобы хоть как-то прожить, не только стресс, и ты отвлекаешься на то, чтобы тебе хоть что-то добыть, чтобы ребенок твой был не голодный, чтобы хоть какую-то одежду, вот, спасибо волонтерам, куртку взяла, шапку взяла ребенку. Вот. Так что вот в этом день состоит. А это его вот находки. Знаете что? Вот, смотрите, что это осколки.
осколки, гильзы, вот что, от, с чем? От БТР. От БТР, да, с чем играется ребенок. Собирать разные осколки, пули и гильзы. Потому что, скажи, я мальчик. Но такие вещи с людьми делать, скажи, я не буду. Потому что это нельзя так делать. Это грех большой. Це не нормально. Є принципи міжнародного ж права, що коли військові воюють з військовими, це якби як лицарі це роблять. Тобто це може бути. Коли військові з військовим, але коли військові воюють з мирним населенням, жінками, дітьми, тобто такими. Ну, у мене багато хто виходив з окупації, коли вони там били, катували, гвалтували мирне населення, не військових, зовсім не військових. Het Oekraïense leger bood hevig weerstand. De postbode die van op de grond dit Russische gevechtsvliegtuig neerschoot, is intussen uitgeroepen tot een held. Су, скоріше за все. Ну, щоб ви розуміли, це ж його, виходить, сопло, куди летиться здоровенний. Он оттуда шел, уже две артиллерии работали, его там подбили. Парашютисты катапультировались, пилоты, два. И он сюда шел. Я вижу, он сначала его начал разворачивать. Цивильное население. Тобто не было газу, воды, світла. Они готовили на улице. Тобто в 21-му столітті Центр Європи Україна готував, як в 17-му. То дощ пішов, так такі ради були. Під струйками під'їзду набирали воду, щоб постирати хоч щось. Не плач, все. Надіюся, страшніше що перенесли. Страшніше перенесли. Зараз вже треба легше нам. Набагато легше. Chernihiv werd twee weken geleden wereldnieuws toen de enige vluchtroute voor burgers uit de stad beschoten werd door de Russen. Het gebeurde op deze brug. Die mensen namagalis ja vyti, ну, в більш безпечну зону. Але вони їм не давали цього робити. Постійні такі от обстріли. Вони стріляють оттуда, так? Оттуда, вони. Да, нет, наносили от такі от обстріли цього моста. Ну, щоб цивільне населення не змогло вийти. А скільки людей умерло? Там 24. 24. Артем was шофер van de geëvacueerden. Hij zag het allemaal gebeuren. Я не знаю зачем. Ну, їм нету віри. Не знаю зачем. От просто, ну, сволочі, суки. По-другому просто їх охарактеризувати нельзя просто. Столько людей погибло, що вам просто не передати. Не розуміє. Були методи дипломатично вирішувати. Україна мирна країна. Вона ніколи ні на кого не нападала і не збиралась нападати. Ми були за компроміс вирішити це все мирним шляхом, але на що воно було зроблено так, це, ну, я думаю, з цього приводу буде зроблено висновок в Газі. Да, там суд коли-небудь буде давати ці всі висновки. 700 burgers, 300 soldaten. De slachtoffers van de Russische belegering liggen door elkaar begraven op dit kerkhof dat in allerijl moest uitbreiden. 89e рік народження, 23.03. Ти ще не загинув. 87-й рік народження. 2001-й рік народження. 20 років. 21. 21 рік. Wie in Chernihiv op zoek is naar een graf, moet daar tegenwoordig de tijd voor nemen. Я пришел посмотреть, действительно ли есть его могила, но здесь среди похороненных я его не нашел. Зачем? Просто, ну вот из этих всех вот троих вот все, ну, глупо и немыслимо даже. Вот просто не верится, во-первых, а во-вторых, ну это немыслимо даже. Просто, ну, кошмар. Ну, как-то так. Всего доброго.
De Chinese overheid houdt vast aan een bijna volledige lockdown in Shanghai. Ook al hebben Chinese media begin deze week aangekondigd dat de maatregelen worden versoepeld. Heel wat inwoners van Shanghai zijn na 2 weken binnenblijven ten einde raad. Er is een gebrek aan eten en drinken. Zieken en ouderen worden vaak aan hun lot overgelaten. De zorgverlening loopt mank. Willem van Mullum en Sisse Michiels. Wel, het dagelijkse leven is eigenlijk wel vrij monotoon in de zin dat elke dag al sinds 28 maart dezelfde is. Hetzelfde patroon, dus dat wil zeggen binnenblijven. Quarantaine in China betekent dat je je appartement niet mag verlaten. Dit is huislockdown, dat is geen lockdown waar je eenmaal per dag naar de supermarkt of naar de bakker mag gaan. Dat wil zeggen dagelijks testen. De ene dag is het een georganiseerde PCR-test, de andere dag is het een zelftest waarvan je het resultaat moet opstuwen. Ja, we wonen in een grootstad van 26 miljoen mensen, dat is in beperktere ruimtes, veel mensen kort op elkaar, dus dat kruipt in de kleren. Twee Vlamingen in Shanghai vertellen ons hoe ze de lockdown beleven. Op dit moment worstelen ze vooral met een gebrek aan perspectief. En aan levensmiddelen geraken is puzzelwerk. Jan Sonneville stuurde ons dit beeld van drones die mensen in zijn wijk aanmanen om binnen te blijven. We wonen hier in het centrum van Shanghai. Wij wonen een appartementsblok, maar ook wij wonen eigenlijk in het oude concessiegebied van Shanghai, waar heel veel mensen in oudere woningen van 3-tal verdiepen wonen, waar het niet gemakkelijk is om die mensen te controleren vaak. Dus die hebben drones uitgestuurd met luide luidsprekers om die mensen toch zeker te waarschuwen van ja, blijf binnen, er kunnen wel serieuze gevolgen zijn als je buiten komt. Dat is natuurlijk, daar sta je van versteld, als je dat ziet passeren. Er circuleert veel harder beeldmateriaal op sociale media. Kinderen die positief testen die van hun ouders gescheiden worden. Mensen die op straat in bedwang gehouden worden. Of een stormloop op voedsel. En dan nog deze quarantaineplekken voor wie positief is. Momenteel de grootste schrik onder de Chinezen en expats is eigenlijk in de centrale quarantaine plaatsen terecht te komen. Want bij een positieve test mag je niet thuis in lockdown, in quarantaine, maar moet je naar een centrale quarantaineplaats gaan. En ik heb toevallig daarnet nog beelden, foto's gezien. Het regent zeer hard in Shanghai vandaag. Dat zijn veredelde containers waar het gewoon binnen regent. Het past allemaal in China's zero-covid-beleid. Alles dicht, korte pijn en zo snel mogelijk naar nul besmettingen. Maar is die strategie nog houdbaar met een besmettelijkere, maar minder ziekmakende variant zoals Omicron? En is er perspectief in de lockdown? Wel, dat vraagt iedereen zich af, dat vraagt de burger zich af, dat vraagt de ondernemer zich af, die toch ook al 2 jaar in moeilijke omstandigheden heeft moeten werken. Zij proberen met de situatie zo goed mogelijk om te gaan, alternatieven te vinden. Er zijn bijvoorbeeld productiebedrijven die in een soort van bubbel werken, dus een closed loop, waarbij arbeiders echt ter plaatse leven, eten, slapen, daar getest worden. Maar natuurlijk, dat is houdbaar voor enkele weken, neem ik aan, maar dat kan niet eeuwig blijven duren. De zero-covid-policy ook een zeer belangrijk politiek agendapunt is geweest. Een propagandapunt, durf ik zelfs zeggen. Dat heel veel Chinezen trots heeft gemaakt. Die zeiden tegen ons van ja, kijk eens bij jullie thuis in België of in Europa. Zoveel mensen die doodgaan aan covid en bij ons gaat er niemand dood. Wij slagen erin om het in controle. China is toch een fantastisch land en ja, nu hoor ik die mensen jammer genoeg toch niet. Ik had liever het anders gezien. Economisch is Shanghai van groot belang voor China en de wereld. Nu ligt zo goed als alles stil. Daar zullen ze in Peking moeten rekening mee houden. President Xi had dit jaar op een economische groei van 5,5% van het BNP gerekend. Shanghai kan wel eens roet in het eten gooien. Groei, dat zien ze later wel. Eerst hopen op een einde aan de lockdown. Dus er zijn versoepelingen aangekondigd, maar die zijn nog miniem. En natuurlijk, ja,
mensen zijn toch gestresseerd door deze situatie en hebben nood aan, aan het vooruitzicht dat dit ooit ophoudt. Ja, en ik praat er nog over met journaliste en correspondente Eva Ramelow, nu in Nederland, maar tot voor kort in Shanghai. Eva, hoe is volgens jouw bronnen de situatie op dit moment in Shanghai? Ja, behoorlijk dramatisch allemaal. Je zag net waarschijnlijk de beelden ook bij dat water dat bijvoorbeeld door de daken van die quarantainecentra naar beneden giet, echt. Of je nou besmet bent of niet, hè? Want heel veel mensen in dat quarantainecentrum die zijn niet eens besmet, maar die worden dat vanzelf, want er is geen privacy. Mensen zitten heel dicht op elkaar allemaal. Als ze niet besmet raken, dan worden ze wel wanhopig. Ik heb een filmpje gezien van een vrouw die er eten op de grond gooide, zichzelf wanhopig gillend op haar bed smeet. Dat zijn die quarantainecentra. Daar zitten nu tienduizenden mensen in. In de stad zelf proberen mensen uit alle macht om niet daar terecht te komen. Tot voor kort eigenlijk waren ze vooral bezig met genoeg te eten te krijgen. Hè. Iedereen had ingeslagen voor 5 dagen. Maar dat had er geen rekening mee gehouden dat het zo lang zou gaan duren. Dus het eten raakt op. Bestellingen worden niet meer bezorgd. Want de infrastructuur functioneert niet meer goed. En nu zou er dan versoepeld worden. Als je 2 weken geen besmettingen in je wooncomplex hebt, dan zou je vrij raken. Nou, die vrijheid dat is nog redelijk beperkt allemaal. Maar ik hoorde juist van een vriend die al 20 dagen geen besmetting heeft gehad in zijn compound. En daar dook er dan plotseling eentje op. Er zijn meer van die besmettingen die dan plotseling opduiken. Of ermee gesjoemeld wordt of niet, is niet duidelijk. Maar of Shanghai hier klaar voor is, dat voor echte openheid, dat lijkt te betwijfelen nog. Waarom houdt de Chinese overheid eigenlijk vast aan die hele strenge lockdown? Want ja, blijkbaar zijn er heel weinig mensen echt ziek. Ja, dat klopt. Het gros van de mensen is eigenlijk helemaal niet ziek of heeft in ieder geval geen symptomen. Maar er zijn nog miljoenen mensen, vooral ouderen, die niet zijn ingeënt. Die vinden dat niet nodig of die zijn bang voor bijwerkingen. Dat hoor je heel erg veel. En die miljoenen mensen, dat zouden dodelijke slachtoffers kunnen worden. De bestuurders in Peking die hebben gekeken naar Hongkong, waar het flink uit de hand is gelopen, waar echt heel veel doden zijn gevallen onder die ouderen. Ja, dat willen ze nu koste wat kost proberen te voorkomen. En ze weten ook heel goed, hè, dat de mensen die wel ingeënt zijn, die zijn ingeënt met een Chinees vaccin, wat niet optimaal werkt. Het werkt niet zo goed als de westerse mRNA-vaccins bijvoorbeeld. Ze zijn dus een beetje onzeker of die vaccins, die Chinese vaccins, ook wel gaan werken tegen nieuwe varianten bijvoorbeeld. Omicron lijkt dan nog wel goed te gaan, maar hoe zit het met de toekomstige varianten? Mm-hmm. Hoe komt het dat specifiek Shanghai nu in deze situatie is terechtgekomen? Ja, Shanghai is een beetje een bijzondere stad binnen China. Het is een rijkere stad, mondiger en wat eigenzinniger. En dat zero-covid-beleid van Peking, alle steden in China houden zich daar heel netjes aan. Shanghai ook, maar Shanghai wilde het preciezer gaan doen. Als er een brandhaard opdook, dan moet dat direct worden. De 1 of 2 gevallen kon wel, maar dan moet dat direct worden neergeslagen. Nou, in Shanghai deden ze dat veel preciezer. Keken ze naar appartementencomplexen, kleine wijkjes die werden afgesloten, terwijl andere steden die pakten het veel groter aan. Nou ja, en je ziet dus nu eigenlijk dat die situatie uit de hand is gelopen, dat Shanghai met die precieze aanpak niet Omicron heeft kunnen stoppen. En met al die testen zie je dus nu dat het al veel dieper in al die wooncomplexen, de hele samenleving eigenlijk in is getrokken. Kort nog, Eva, hoe zie je dit verder evolueren? Xi Jinping kan dit beleid eigenlijk niet loslaten, hè, want het is de Chinese succesformule. Maar houdt hij eraan vast, dan gaat het hele serieuze economische gevolgen hebben. Je ziet op dit moment al dat sommige steden het voorbeeld van Shanghai willen volgen. Ze zien dat die dreiging zien ze eraan komen. Dus die zijn al bedrijvigheid aan het stoppen, mensen in quarantaine aan het stoppen. En Peking heeft nu gezegd van let op jongens, niet zo snel allemaal, want dit gaat te veel schade opleveren. Tegelijkertijd zie je ook dat Peking de controle een beetje lijkt kwijt te raken. Afgelopen weekend werden er snelwegen in het oosten van het land afgesloten. En daar had Peking, die leek daar helemaal niks van te weten. En die zei na het weekend van zullen we daar maar eens mee ophouden.
Dus de Peking heeft op dit moment heel veel moeite met het vasthouden van de regie. Oké, dankjewel Eva voor deze uitleg. Dankjewel. En daarmee hebt u heel ter zake gehad. Ik wens u nog een prettige avond en tot morgen.